Dat ze krijgen dan op Arena. Uit de bocht vleenen. Naar de brommer crossen. De baan ontploegje. En auto's uit de sleer takelen. Alle ingrediënten voor een mooie autocross wie een joer onwijzig in blijen. En dan te betekenen dat het hele feest haast net teruggiet. Omdat de organisatie net meer gebruik mocht van een oude crosslocatie. Nou, dat voelde ons net. We zijn pas in januari we deze locatie, dus daar zijn we heel blij mee. Tussen alle deelnemers en Hardenwijn zorgen we een voor ons opvallende auto. Namelijk hier met het Omroep Friesland logo erop. De organisatie had jongen Jelle B. uitnodigen om echt te ondervinden wat dat crossgevoel nou inhoudt. Wij stappen bij hem in de omroepauto en gingen naar de baan op. Jelle! Hoe liep je dat, Geert? Nou, net volgens mij hier net zo gek wel. Nee. Ging machtig mooi. Wel een oorrondje. De organisatie schat het aantal bezoekers op zo'n 2000.